Hey pap. Je weet dat ik altijd niets liever wilde dan worden zoals jij. Vroeger leek alles zo simpel. Maar nu... nu weet ik het soms niet meer. Dus moet ik op zoek naar mijn eigen verhaal. Ik hou echt van de boerderij. De dieren, alles eromheen. Maar ik maak me ook zorgen over de toekomst. Is er nog wel plek voor ons? Doen we de dingen omdat we het altijd zo gedaan hebben? Of omdat we echt geloven dat dit de beste manier is? Zijn wij onderdeel van het probleem? Of onderdeel van de oplossing? Hoe zorgen we dat we in balans blijven werken met de natuur? Want we zijn er zo afhankelijk van. Het is best eng om los te laten hoe je jezelf altijd hebt gezien. Maar het zal wel moeten. Want ik besef nu dat wat ik van jou geërfd heb, niet het recht is om boer te zijn, maar de verantwoordelijkheid voor een klein stukje van deze wereld. Om met deze grond zoveel mogelijk waarde te creëren voor de mensen om ons heen. En op ons gras doen we dat, al generaties lang, door koeien te laten grazen. Maar wat wij doen, gaat om meer dan melk alleen. En voor elke jonge boer zal dit anders zijn. Sommigen willen een klein bedrijf en anderen willen juist groeien. Maar we zullen altijd blijven leren en blijven luisteren naar wat de wereld van ons vraagt. En daar antwoord op proberen te geven. Elk op onze eigen manier. Er komt een dag binnenkort dat ik mijn weg zal vinden. Maar zelfs als dat betekent dat ik bepaalde dingen anders zal gaan doen, zal ik me altijd herinneren wat ik geleerd heb van jou en opa. Het werken met de natuur en omgaan met continue verandering. Want dat is hoe je het recht verdient om boer te zijn. En dan ineens zie ik hoeveel ik toch op je lijk. En ik hoop dat je net zo trots bent op mij als ik op jou. Het is nog vroeg, maar ik heb mijn ogen wijd open. Ik zie. Ik luister. Ik voel. En ik ben klaar voor een nieuwe dag.